Het Nationaal Marketingcongres 2018 is zaterdagavond afgesloten met een Entertainment Night. Het thema van het congres was Transformation, Creativity and Leadership in Marketing. De sprekers op de avond waren onder meer de internationale sprekers Winston Scholsberg en René van Dijk en Gilbert Purperhart, directeur van de taxicentrale 1660. Het congres is dit jaar voor de vijfde keer gehouden met het doel de marketingstrategie in Suriname te bevorderen. De organisator General Marketing and Sales Solutions onder leiding van Marcel van der Lisle zegt dat bij elk congres zeker 25 tot 40 mensen de boodschap betreffende marketing begrijpen en toepassen. Bij marketing hoort er volgens Scholsberg een goed verhaal. Hij legde uit dat een ieder een verhaal heeft, maar dat niet een ieder dat weet te vertellen. Van Dijk is middels een presentatie ingegaan op het thema. Heeft een aantal marketingmodellen die in Amerika worden gebruikt belicht. Purperhart hield de aanwezigen voor dat zijn bedrijf met een droom is begonnen. Thema, vier delen. Ja, vooruitzichten. Ja, droom, de dromen. Volhouden en vooral niet opgeven. En alles zat het in. Het is nog steeds in. Voor de mensen die daar zaten met de ondernemers, dus goed luisteren. Voor ik ben begonnen heb ik dan in Suriname een onderzoek gedaan. Er zijn in Suriname 300 taxibedrijven. 300. Ik heb 50 benaderd om samen te werken. En geen fase wilde dat. Ik dacht eruit, ik was niet voldoende. Ik was een dode kool. Purperhart zegt verder dat hij toen een businessplan heeft geschreven en daarna alle obstakels die op zijn weg kwamen heeft overwonnen. Ten slotte eindigde hij met een succesvol concept genaamd 1660. Entertainment Night ter afsluiting van het Marketingcongres 2018 is gehouden in Theater Thalia.